Yo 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 mensen, mijn naam is Esje. Super tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Let's try it! Hoezo is dit lekker? Damn! Mensen, ik ben buiten adem. Wait a minute. Ja, ik kom juist van beneden. Ik ben naar boven gegaan omdat ik direct een review wou doen. Een unboxing. Van iets dat ik heb gekocht, wat heel impulsief iets was. Ik heb er niet echt goed bij nagedacht. Maar ja, I got it. It's de JBL Bluetooth Partybox speaker. Het is eigenlijk de JBL Partybox 110. Jeez. It was really expensive. Deze video is niet gesponsord. Ik heb dit zelf betaald. En sowieso mensen. It's crazy. Deze doos is echt groter over mijn toekomst. Dit ga je niet geloven, maar als ik hem op mijn schoten pak, ga je het wel geloven. Skontje, nou mensen. Yes, yes. Very good, very nice. Koude zwaar. Oké. Ik zie dat het doos een beetje kapot is, maakt niet helemaal niet uit. Als mij zou daar wel een foto van trekken. Zeker als er iets kapot is aan de doos of zo. Voor moest er iets zijn aan de speaker. Dat ik bewijzen heb. Voilà. Oké, mensen, het is nu tijd om voor de unboxing te doen. Ja, zo ziet de doos eruit. Ik ga jullie die nu tonen. Oeh, eerlijk, eerlijk. Beautiful toch? Zo mensen, de doos is open en ik heb er een souvenirtje aan gehouden natuurlijk. Zoals je ziet, mijn eerste camera opgevangen. Oké. Jullie gaan gewoon zien dat ik die doos hier open doe. Veel kijkplezier. Oké, dit is de doos. Er zit een kartondoos in. En we gaan het er even uithalen. Ik denk dat er hier instructies in zitten. Hebben niet nodig voorlopig. Dit wordt nog een ding om dit uit te halen. Dus ik denk dat ik eerst deze box ga uithalen en dan jullie uiteindelijk ga tonen hoe dat eruit ziet en hoe dat klinkt. Ik ga proberen om daar hier niet te lange video over te maken. Want ja, is het interessant? Een video over speakers? I don't know. I'm not for sure. Eventjes. We gaan dit uithalen en ik ga jullie het geluid laten horen. Mensen, zoals jullie zien, ik ben niet echt te enthousiast of zo. Dat komt omdat ik de motivatie een beetje ben verloren voor het vloggen en zo. Voor het video's maken. Ook op TikTok. Hierop. Beetje op alles. Maar ja, ik doe mijn best mensen. Dat is al dat ik kan doen. Mijn best doen. En dat doe ik ook. Dus gewoon, ja, af en toe is het moeilijk. Hey mensen, even toe. Deze t-shirt ziet er fire uit. Yes, yes, I know. Maar nu, ik ga die speaker eruit halen. Oh my god, ik ben excited. Ik ben excited mensen. Ik zie jullie zo. Ik heb het zo goed als uit een doos gekregen. Was echt een opgave. Holy shit, dat was gelijk. Ik heb deze ding moeten doen. Bij het adem mensen. Oké, yes. Maar we gaan dit gewoon open doen, let's go. Oké, we gaan weer zo doen. Dit eerst afhalen. Oh, it's beautiful. It's beautiful. Oké, zoals jullie kunnen zien, doe ik deze open. Dit is duidelijk de onderkant. Oh. It smells like new. Voilà. De middenstuk is eraf gehaald. Oh my god. Oh, dit klinkt echt hol. Wow. Ik voel me ineens gangster. Eerlijk, ik ben een van Star Wars of something. Beautiful though. Waarom lijkt het echt op een gezichtje? Oh. Fancy, I know. Als ik me niet vergis, weegt hij 11 kilo en nog iets. En je kunt het wel makkelijk dragen. Het is te zien hoe sterk dat je bent. Als je even sterk zit op Ashley, ga je het uiteraard kunnen dragen. Ik heb er zelf moeilijkheden mee. Dus no judgment, hè. Ja, dat eruit halen. Met het koude zwaar. Oh. Waarom is dit zo'n opgave? Ik ben nu al moe, is het? Dit is een speaker. Ik kan hem even neerleggen. Oh, het is echt wel een zeer mooi ding. Ik denk dat er niet alleen de instructies hierin zitten, maar ook de opladingkabel. De oplaadkabel. Mensen, dit is een lader. Wauw, prachtig. Dit is een lader. Ik ga het overal meepakken. Dit is echt portable gewoon, hè. Deze lader kun je gewoon in je zak steken en het zal vergeten dat je er mee hebt. Instructies. Quick start guide, wat echt wel handig is voor als je niet weet hoe dat het werkt. Holy shit.
Wat heb ik gekocht? Dit is eng. Dit is niet oké. Dit is gewoon niet oké wat ik heb gekocht. Dit is niet oké. Dus ik denk, ja, ik ga hem van dichterbij tonen. Ik ga wat special b-rolls maken. Yes, beautiful though. Ik ga hem denk ik gewoon aandoen. Yes. Jullie gaan het zien. Let's go. Oké, hier heb je de aan- en uitknop. Hier heb je de Bluetooth knop. Hier kun je zien hoe vol dat de batterij is. Je hebt twee modussen. Allee, laten we zeggen 3 modussen. Je hebt de normale modus, je hebt de Bass Boost 1 en je hebt de Bass Boost 2. En wat dat wel gemakkelijk is, als je op Bass Boost 1 drukt, is dat een gedimd licht. En als je op Bass Boost 2 drukt, merk je ook dat je op 2 staat, want dan is het licht redelijk fel. En dat is echt wel gemakkelijk. En je hebt hier zo van die knobs die erop zitten, zodat je kunt draaien. Oh, het voelt echt wel sturdy aan. Het voelt goed. Goede kwaliteit speaker sowieso. En we gaan het gewoon aansteken, denk ik. Ik hoor dat hij ook al batterij heeft, dus zo. Oh, dat gaat uitzien. Ik ben bang. Ik ben bang. What the hell, bro? What the hell, bro? Dit is snop. Het is fucking cool. We gaan dit gewoon connecten met mijn gsm. Oké, let's go. Ik ga kijken of ik het direct al vind. Oké, hij is nu aan het zoeken. Zoals jullie zien. Erop klikken. Koppelen. Oké. Het is nu dus verbonden met mijn gsm. Ik ga ook maken dat het geluid echt stil staat. En nu gaan we gewoon no copyright music opzetten. Hè. De Bass Boost is uitgeschakeld normaal gezien. En we gaan gewoon een keer no copyright music opzetten. No copyright sounds natuurlijk. Ik ga ook van boven in beeld laten zetten muziek dat erbij is. Ik denk dat ik gewoon deze ga nemen. Running Out of Time. Van Anne Yvette. Van no copyright sounds. Oké. Oké, wow, shit. Oké, dat staat echt nog maar stil, hè. Besef. Dit staat nog maar op 30%. Luider ga ik hem niet zetten omdat het echt al luid staat. Op 30% besef. Zo crazy. En ja, ik ga mijn Bass Boost 1 zetten, luister hè. Oké, mensen. Dit is crazy. Dit is gewoon een fucking nice box. Dit is gewoon... What? Oké, zo mensen, we zijn nu al enkele dagen verder. Ja, zoals je kunt zien, mijn haar ligt totaal niet goed, maar dat boeit me helemaal niet. En naar de kap geweest, maar ja, zwart. Oké, dit is eigenlijk... ja, de speaker unboxing video nog altijd. Ik ga zometeen naar buiten gaan en ik ga de JBL Partybox 110 nog eens testen. En ik ga die buiten zetten en ik ga hem op 60% zetten. Of op 100%. Ik weet niet of wel allebei. Zodat jullie deftig kunnen horen welk geluid dat het afgeeft. Ik ben echt wel benieuwd. Dus ik ga gewoon zometeen naar buiten gaan. Die box weegt echt wel heel veel. Echt 11, 12 kilo gewoon. Dat is crazy.
Ik ga moe zijn. Tegen dat ik daar ben, ga ik niet eens meer naar huis kunnen gaan. Gewoon omdat, ja, omdat ik kapot ben. Omdat ik echt wel naar buiten moet gaan. Naar het park hier in Nieuw Gent. Omdat dat een mooi plekje is. En dat ik daar mooi kan testen. Dus ja, mensen, ik pak jullie hierbij mee. En yes, Oké, zo mensen, zo. Dan staan we hier buiten. En gaan we de speaker, de partybox van JBL 110 eens testen. Ik heb er echt wel heel veel zin in. En ik ben echt wel benieuwd hoe dat klinkt outdoor. En ik ga me gewoon op 60% zetten. Qua volume en dan op 100%. Dus we gaan zien hoe dat is. Ik denk wel dat de fire gaat zijn. Dus ja mensen, ik ben echt wel benieuwd. Dus ik zou zeggen, geniet van de beelden. En Andrew had mee, dus shout out naar hem. Volg hem eventjes op Instagram. Oké, let's fucking go. Prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the up all night by myself, trying to think of ways to you. Your voice stuck in my brain, we never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. Cause when the daylight comes I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know. I just don't know. Cause when the daylight comes I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to love. So if you love me, how could you leave me so low?
night by myself, trying to think of ways to you. Your voice stuck in my brain, we never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. Cause when the daylight comes I still lose, So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know. I just don't know. Cause when the daylight comes I still lose, So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? Looking back at our time, hoping that we did it right. And give me any reason to call you up late at night. And we know it's for the best, I won't put up a fight. Cause when the daylight comes I still lose, So when I feel it again, I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it? Up all night by myself, trying to think of ways to you. Your voice stuck in my brain, we never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. Cause when the daylight comes I still lose, So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know. I just don't know. Cause when the daylight comes I still lose, So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know.